En ik wil dan zeggen dat het gedrag van verdachten, zoals dat uit het dossier blijkt, wat mij betreft letterlijk en figuurlijk als beestachtig is aan te merken. In de nacht van 3 op 4 september 2011 werd Hanni Haastra, zat er jochter op het site, totaal lostlijn. Hij zal later ons zijn verwoning versteren. 3 maalje, een heid en 2 zwanen werden aangehouden. De jongste, doel minderjarig, is vrienden hier al veroordeeld tot 1 jaar jeugddetentie. Hij werd juist jet als tjoege en verklaart dat hij alleen Hanni Haastra skopt en slaan had. Daarmee zouden zijn oudere broer en heid vrijpleiten wezen. Hij heeft hier vandaag een aantal malen, ik heb het opgeschreven, in ieder geval 3 keer verklaard dat hij niet gezien heeft dat vader heeft geslagen en geschopt. Dat heeft hij met zoveel woorden gezegd. Het hege beroep liet het wel een kopie van de eerdere rechtszaak. Verklaringen die het een wat inspreken en verdachten die ze haar net alles meer herinneren te kennen. Een soort onduidelijkheid dus. Toch twijfelt de advocaat-generaal net hoe de schuldvraag. De vaderfiguur die voorop gaat in de actie met zijn kroost achter zich aan. Ze gaan op het doel af waarbij vader de eerste beuk uitdeelt, het terrein vrijmaakt, rugdekking geeft en zijn kroost de ruimte geeft om eens flink uit te halen. Ten slotte wordt door vader een genadeklap uitgedeeld waarop ze trots gezamenlijk naar huis gaan. Jongens, eens een keer, je wordt eigenlijk de rechtszaak een kopie van vrienden hier. Verwacht je dat de uitkomst dan ik oorswezen zal? Ik hoop en ik vertrouw erop dat de uitkomst anders wordt. Want ik zie echt het bewijs ten aanzien van mijn cliënt niet in het dossier. De uitspraak is over 2 weken op vrijdag 8 februari.